Sigarettenpeuken zijn de grootste vorm van zwerfafval en daarnaast zit er ook plastic in de filters. Het Plastic Peukencollectief vraagt sinds 2019 aandacht voor deze onderbelichte vorm van vervuiling. En daarom werden de peuken zaterdag opgeruimd. Ook in Pelen, Maas en Wezel gebeurde dat. 1,5 jaar geleden hebben we voor de eerste keer zagen we als afvalopruimers heel veel peuken liggen. En daar hadden we wat over gelezen dat het eigenlijk chemisch afval is en plastic. We dachten, daar moeten we aandacht aan geven. Toen zijn we met 10 mensen hebben hier een panning opgeruimd. We hadden 20.000 peuken in 2 uur tijd. En denken, ja, dit is eigenlijk heel erg veel. Maar ja, toen waren we nog vrij klein als Pelen, Maas schoon. En nu zie je dat er landelijk zijn er acties. Dus nu op dit moment zijn er op 80 plaatsen in Nederland worden opruimacties gehouden. Om 3:30 wordt bekendgemaakt hoeveel overal is opgehaald. Dus dat moeten wij dadelijk telefonisch doorgeven. Om alleen maar duidelijk te maken aan rokers, niet dat ze niet moeten roken, maar dat peuken, wat zo'n gewone gewente is van je gooit het op de grond en je trapt het uit, dat is eigenlijk een heel slechte gewenning. Als je ziet dat er wereldwijd miljarden peuken liggen, in de hele wereld en in Nederland dus ook miljoenen waarschijnlijk. En vandaag is Peukendagactie in heel Nederland. Op 73 plaatsen in Nederland worden peuken opgeruimd door vrijwilligers, zoals wij ook zijn. We hebben hier bij bomen gezien, er worden veel peuken weggegooid. En het is bekend in Amsterdam, waar er heel veel lagen, dat bomen echt wegkwijnden. En dan hebben ze die peuken verwijderd en dat consequent gedaan. Die boom die leeft weer op. Dus het vernietigt ook nog gewoon onze bomen feitelijk en onze bodem. De peuken, daar zit plastic in, microplastic. En die komt dus in het milieu terecht, die komt in het water terecht. Dan komt het dus in het ecosysteem. Ja, en dieren eten wel eens wat microplastic. En wij eten weer dieren, dus wij eten ook plastic. Dit is de oogst van alleen al Panningen, Meijel en Maasbree. Dit is nog maar een klein beetje wat wij ophalen. Er ligt veel en veel meer. Zelfs in de natuur, waar ik veel ging wandelen in de natuur, daar liggen ook gewoon peuken. Mensen denken van nou, we doen het even zo, ja, en dan is het weg. Pelen, Maas Schoon wil mensen bewust maken van het peukenafval. In samenwerking met Pelen, Maas Schoon heeft de gemeente een aantal afvalbakken voorzien van een asbak. Ook is het een optie om een bakje te kopen waar je de peuk na het roken in doet. Koop zo'n ding, die zijn op internet alle maten en kleuren leuk te krijgen. Dus ja, daarmee heb je altijd je asbakje bij je en dan hoef je geen schuldgevoel te hebben. Want wij gaan niet roken verbieden, dat is niet aan ons. En ik zou een niet-rokers zeggen, als je een keer bij iemand naar verjaardag gaat en er is een roker, geef hem gewoon een hele leuke zoekpad, geef hem een bijpassende aansteker. Daarmee help je dus het milieu, je helpt Pelen, Maas schoon en je helpt die roker ook nog een beetje om goed te doen. Misschien kunnen we wel eens wat meer doen aan de afvalbakken, specifiek op peuken gericht. En die hebben we dus ook hier. Hier bij Pelen, Maas hebben we een proef begonnen in het centrum van Panningen, waar mensen de peuken kunnen doven en weer verwijderen in de bak. En ook zijn de afvalbakken vervangen en geplaatst op betere plekken. Daar hebben we van de 100 afvalbakken er nu nog 90 staan. Die staan op betere plekken. Er wordt minder weggegooid. Dus het zijn er niet meer, maar op betere plekken. Hetzelfde geldt voor die asbakken. Maar uiteindelijk moet je naartoe dat mensen beseffen, als er nou geen afvalbak staat of een asbak, dat ik het moet meenemen. Die gewenning moet erin zitten. En dan is het meegenomen als er wat staat. Dat is het idee. Er werden in heel Nederland zaterdag honderdduizenden peuken opgeraapt.